Hallo! Hebben we een sorrytje at tachers en tjachkins? Hij zit juist. Cupa na Cruinne! Agus ha alle begovian saus houden is on a hier uur voor naked sa hoch. Wat mis je blianigers in Noorschen zaak? Kijk je huizen? Misje? Ga misje in mijn vrij. Ha is het beka nishinje na misje werk. Beka nishinje. Hij zit je organisation zaak? Beka nishinje. Ik was het er. Zo kijk wat dan. Dus je wil zien je kwaad is er. Mijn kwaad is. Ik adem ik hoog ha tachers as tauder. Maar shin ha je een doel die amasher wa. Kussen de korm akin heen beka balkosje aklein. Ik aru, ik heet. Ha barok skipien aan. Na rief. Re. Ha keret zo hoog duur. Ik wou paarsta. Isaac added a 3. Is van een hier uur. Ha geweerde helemaal aan een 3 doegenen. Ziet Canada, Mexico, agus een staatje earlichtje. Ik aru, ik ga. Bij balkosje die ik in heli. Ga worden goed wa. Oh, ha me kent er eerst is. Agus me jerig ik adem a hen. Ja, dingen zijn bij ha ook. Hier is je alpe ik Cupa na Cruinne. Is van een hier uur hier. Dingen zijn bij ha ook Becca. Ook. Maar misje. Zo, ik aan vissen miskippen nationte, ne halappen. She Andy Robertson in Skipper. Gaan je dingen bij het klein barach de skipper in hem fed. Ik alpe na Kenny Dalglish. Ach, gaan je Andy Robertson fat ACA. She Steve Clark, manager na skippen. Wij is een manager de in West Brom, Reading. Agus Cuir Vernak, Mr. Goa skippen nationte os live aan de Davile Senatjiek. Kan ik een jaar gyda Scott McTominay in klechter esiar ik alpe. Bi is aan de klechter Napoli senitals. Agus being corny if hij tuil gema kutremach. Ga aan mogen een nuri liste ballon d'or. Zijn een nuas is zo'n gloedje daar esiar zijn hulp. Nisje, kus fijn gekoepen na Cruinne. Femer gemmen Jedevi a chluich. Agus va alpe aan de buien college in Danemark Greek agus Belarus. Vacation gemaatchaun ik volg achter alappe ergens in Danemark. Het dat is zeg ik aan jij me jedig. Ach, let hulp, de hulp de lichtste minatje me jedig. Rein alappe een geus. Agus rein usse a chuis Becca. Rein me geus me jedig al. Alpe.